Hallo bij Legion en welkom bij mijn nieuwe part van Love Planet 3. We zitten nog in de bossfight met La Roche. Die we nu volop zijn bakkers gaan rammen. Dat kan. Nee, mijn duim gaat dood. Half. Wacht, al dat fucking geweld. Quicktime geweld. Nou, moet sowieso aanrachen. Ja, dat was ik wel weer. Dat gokte ik alweer. Mijn duim gaat echt dood, jongen. Die aantoets. Zoveel quicktime events. Mooi. Zijn benen naar de tering. Haha, bitch. Fuck jou, jongen. Biatch. Don't care. Vale Franse hoer. En dan kunnen we hem nu hard op zijn bakkers rachten. Nou, jongens, Frans. Het is zo intens, hè. Niks, I kill you, jongen. Dood. La Roche. Sta vol met die poot op hem. Ah. Oké, wat hij nou heeft gedaan. Hij heeft nou een beetje een soort goede naam. Voor hemzelf gemaakt, inderdaad. Kidnap me en bla bla bla. Dat hebben ze natuurlijk niet gedaan, dat weet Gil wel, maar. Dat weet Nevek niet. Dus nu pakken ze in ieder geval Gale niet. Nou is alleen... natuurlijk Kamp nog en Jim. Voor de rest is iedereen... Goed te pas. Dat was een raar geluid, inderdaad. Locate Moira. Die zal nog wel leven, denk ik. Waarom pakken ik geen gun? Ik wil een gun. Gun. Oh, for fuck's sake. Helemaal nu. Gun. Dat ze de Kamp hebben gevonden, joh. Zo snel. Damn. Jim, be careful. There's soldiers all over the place. Couldn't stop them. Soichi fell back to his chambers. Find him before they do. Ik ook Mario vinden, dank u. Goedemorgen. Welkomstcomité. Hallo. Aangenaam. Hoe maakt u het? Jee, voor het eerst dat we een beetje hard gehurt worden door die lui. Zo voor het eerst. En hoe? Ik loop het gewoon vol met shotgun op af. Damn. Dat is trouwens ook een mooie game. Misschien als we ooit een keer niks te doen hebben, dan breng ik me opeens. The Punisher. Dat vond ik ook altijd een mooie game. Dus je denkt, what the fuck is The Punisher? Die dude zijn vrouw en kinderen zijn vermoord door wat lui. En hij neemt wraak op iedereen. En dat is echt een vette game. En je kunt er gruwelijke punish dingen doen. Ze in de piranha bak gooien. In een cirkel zagen een hoofd eraf snijden. In een takkenversnipperaar, zeg maar. En al zulke dingen kun je doen, jongen. Dat is fucking vet. Dat is echt een mooie game. Echt een goede story ook wel, vond ik. Dat is een oude game, hoor. Maar het is wel een oude game. Echt een oude game. Maar het is wel een mooie game. Dat kan ook altijd allemaal een keer. Dat is ook nog wel leuk. Als we nooit wat te doen hebben. Before we could launch our attack, but we were ready and better armed than they expected. Long enough for Torti to lead the children to safety. Most of the colony is falling back to the caves. The Nevek troopers are chasing them, but they'll find nothing. It's we that have to hide before they return. Did Mira make it here? Yeah, she was looking for her father. Okay, even locker openen. Shotgun, assault rifle, dus grenades, akkoord. Ach, goddammit, ik wou wel even mijn goede ammo hebben, game.
Fuck your game. Ik wil mijn mooie shot ammo hebben. Ik was nog niet zo ver. Die ammo ook. Ah, die deur is daar binnen. Hallo. Oeh, gaan wij op jou rijden? Oh no. Beter ga je dood, dank u. Ach, ach, ach. Kom maar. Pop your head up. Dank u. En jij nog? Ah, oh, er zijn nog iets meer daarboven. Ik had verwacht dat het maar één was. Er zijn er meer. Kan die deur stoppen met kabaal maken, goddammit. Is iedereen al dood? Is iedereen dood? Ja? Nee? Moeten wij door deze deur? Wacht, kunnen wij die deur openen misschien? Met het ding. Hij wil eruit. Killen. Ik kan hem killen. Nou ja, los van. Ziet er raar uit. We moeten hier naar boven, denk ik, ofzo. Ik heb geen idee, wat moeten we doen? Ja, daar. Daar moeten wij naar boven, alleen kon dat niet. Oh, daar. Zie, ik kan het wel. Het duurde alleen even voordat ik door had wat precies. We hebben wel gelukt dat nog geen acrid ons achterna zit. Daar liep iemand boven langs. Ah, dat zijn nevig. Hé, hey, steek die pulse rifle in je reet. Goed. Deal. Pulse rifle in je reet. Goeie deal, hè. Oh, kijk. 3 guns precies gewoon dezelfde hoek neergelegd. Oh my god. Dat is echt dom. Dat is heel stom. Target acquired. Wat? Welke target? Target? Is er een target? Nee, toch. Dan, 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 dan. Achter barrels hiden. Oh, wacht. Hey, vangen. Vang jij ook? Jij wil ook wel vangen, denk ik. Dank u. Kiekeboe. Mooi, we hebben de assault rifle ammo bij. Open the door. Ah, video. Just tell us what you were hiding here. Ah. Komen wij nu met onze shotgun? Bam! Waarom weer met die pistool? Dude, we hebben een shotgun. Schiet zijn hele hoofd eraf. Oh, haar vader gaat dood. Righteous crusader, Colonel. Just a goddamn delusional murder. Since we have a stalemate, Payne, you might rethink your position if you had all the facts. Yeah, I can't wait for the next big lie Nevek's got cooked up for us. Hun, I only have a second. The rioting spread is not safe here anymore. Some Nevek men are here. They're gonna take Hank and me into protective custody. Just wanted you to know we're okay. Don't worry about us, sweet. Aha, dan gaan we ook nog chanteren. Tell me again what you think I am. Damn. We waren zo dichtbij. Having found him in collaboration with the faction of snow pirates seeking to undermine Nevek operations. Het waren geen snow pirates. Damn it, we waren geen snowpires. God damn it.
Prepare for interrogation. Ik ga echt zoveel plezier hebben in jou te vermoorden, vader vieze gast. Heb ik een vieze rotkop, echt zo'n kop om kapot te slaan. Die dude. Echt zo'n kop om vol kapot te rachen. Gaan wij een prison break krijgen? Oh, die game die flipt een beetje. Dank u. Ben benieuwd of wij een prison break krijgen. See, it uses the thermal energy itself as a resonator, which should make it especially effective on groups. See, to finish mapping the frequencies, it's delicate work, fraught with peril, but with time I expect great results. Interesting work, Dr. Kovac. Kovac, zegt hij. Ik dacht dat Kovac was. Zou hij wel een soort geluidsding hebben ofzo, zodat de dingen, de acrid niet zo lastig doen? Of wat is het? Zou hij ons geloven en ons helpen? Ik weet het niet. She's part of the lost colony, isn't she? Ja. There are survivors after all. All this time. Innocent souls stranded here so that I could live. And you, you kept this from me? Uh-oh. You lied to me to protect them from harm. Uh-huh. I did. Sorry. Braddock is het daar niet echt mee eens volgens mij. Want zijn probleem niet onze. En oké, we zitten in de gevangenis, I know. Maar hey, we komen er sowieso uit. Dan kun je zeggen, hoe weet je dat? Nou, omdat we nog steeds in een flashback zitten natuurlijk. Was dat goed ding? Oh my god. Voor de duidelijkheid wat hij daar zei was van... Maar dan is haar efficiëntie bijna 0,0. Als ze dood is. No fucking shit, Sherlock. What the hell is that beeping? Ja, dat is dit ding. Earpiece. Van Braddock, denk ik. Ah, dat dacht ik al wel. They've had you on sodium verabarbital, but you should be coming out of the fog by now. It's a narco-synthetic twilight serum Nevik uses for interrogation. I don't know what you told Eisenberg, but assume you have no secrets left. Now I'm gonna get you out of there, but you have to do exactly as I say. Kijk, dat dacht ik al wel. Braddock helpt ons. Phil, no. I can't. They've got Grace. They've got my son. I gave myself up to protect them. Jim, if they get their way, nobody's safe. Don't worry, I have a plan for your family. Aww, Braddock helped them. Blood fall on my hands. If you've ever trusted me, you have to trust me now. What plan? Tell me. Once boom! First we spread. Dat ding daar ontploft. Ah, dat ding. Ga maar gaan. Run, Jim! Kijk, prison break! Oh ja. Peyton, help me. Waarom? Fuck off! Kovac! Wat anders pesten, jij hebt ons nooit geholpen. Fuck off. Ja, dat dacht ik al wel, dat mes. Heb een gun. Niks doen. Ah, for fuck's sake. Oh, fuck. Quick time. Quick time. Naar links, naar links, naar rechts. Fuck. Dat is zo kut Mickey, hoor. Oh, met die dingen. Echt fucked up. Kunnen we een gun oppakken misschien? Nee. Gun. Gun.
Die duurt wel mooi dood trouwens. Escape the cell, dat zijn we maar. Me wants a gun. Moeten we hier langs? Ja. Denk het. Oh. Lief zijn. Heel lief zijn. Oké. Okay. Mooi. Go my shotgun. How the hell you know what you're doing? I want my shotgun. Oh boy. Come here. Oh. Keep kleine kringen. Oh, to the right, to the right, to the right. Put everything you own in a box. They put everything you own in a box to the right. Where's my gun? Here. Ow, fuck off, I got my gun. Thank you. Oh, ricochet, bitches. Dat was echt lucky ammo ook hier. Dat heeft ons nu echt gered, anders werden we nog vannacht ook. Fuck off. Dude. Nog meer? Leeft nog een van die hippies? Nee. Wij zijn er bijna zo hard dood, hè. Ronddansen, doe een dansje, doe het HP-dansje, HP-dansje, pizza. Mag ik mijn HP terug? Dank u, game. Dat duurde lang. Auw. Dude, ga dood. Oh oh. Achter een kistje hiden. We hebben altijd nog niet. Ah, nu zitten we even veilig. Dan kunnen we even rustig, kalm op adem komen. Onze AP terug laten komen. Die duur doodmaken. Als dat werkt. Is hij dood? Ja. Fijn. Oh ja. We hebben niet zoveel van die awesome shot eigenlijk. Dat is een beetje spijtig. Onze kogels die raken een klein beetje op. Dus ik moet iets meer dit echt op close range gaan gebruiken. Ah, dat is de Kovacs ding. Ah, double kill. Oh, en die. Moeten we die kant op? Nee, die kant. Wat is hier dan? Niks. Alleen stemmen, d'accord. Ah, we moeten deze kant op. Als deze deur open gaat, zouden er dan 10 man achter staan. Nee, niet eens. Dus dan wonder. Ik had verwacht dat er heel veel achter zou zijn. Ah, dat hebben we geluk. Het had goed gekund namelijk. Sowieso kan dat goed. Stel, wij komen die lift op. Ze staan allemaal boven. Dan kunnen ze ons zo weer capturen. Dan moeten naar rechts. Naar de lift. Waar moeten we heen? Ah, oké, okay, niks. Gewoon op knopje drukken en dan kom je in video. Denk ik. Of we laden gewoon ergens anders waar we door moeten lopen. Dat kan ook. Maar we moeten Minor nog redden. Haar vader is dan overleden. En dat is wel een beetje spijtig. Gail moeten we ook eventueel nog meenemen. Of die blijft hier gewoon. Dat kan ook. You in the hangar? Make your way to my office. That's where they're keeping your friend from the first colony. Any Corona's crew you see, tell them to spread the word. My orders are to evacuate the hangar and rendezvous up at Delta Station. It's already dangerous for them. And it's not getting any safer. Nee, inderdaad. Voor de rest van de crew wil het ook niet. Zal La Roche zijn? Gaan we La Roche redden? Ah, hey, look. Jim's out.
This mean they cleared up that snow pirate nonsense? Not exactly. Braddock busted me out. He's got a plan. Says you should all hightail it up to Delta Station, quick and quiet. Pass it along, okay? Hang on, Jim. You don't look like you're falling back to Delta. If we're picking a fight here, I want in. Oh, goddammit! I don't think open rebellion against trained mercenaries is the plan. Let's try to avoid a bloodbath if we can. Get everybody to Delta. I'll see you there soon. Aha, maar wij gaan niet naar Delta. Ah, hier konden we ook niet verder lopen. Ik dacht dat we verder konden lopen, maar dat konden we niet. Zouden we gewoon met de Quartermaster nog dingen kunnen kopen? Dat zou mooi zijn. Gewoon ammo kopen. Hallo! Delta Station, dit is niet echt Delta Station. Zouden jullie het zijn dat die live van net volgens mij wel? Zouden zij dan niet mee moeten lopen? Heel misschien. Hey, Laura. We hebben La Roche gered. They were gonna kill me. Aha, dat zeg ik. I don't understand. After everything I did. Yeah, you screwed up. But your family. We gaan eerst naar rechts toe. Kijken wat daar is. Of er is gewoon niks meer. Dat is niet wat. Wat is dit? Creepy shit. Oké, dan gaan we naar links toe. Run, run, run along. Gently down this very big corridor. La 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 la. Jij is toch ook weer een lift? Cut off access to this elevator. I'm gonna try the other one. For fuck's sakes. Daar waar ik goddammit net vandaan kom, dan moet ik nou heen. Ik ben nu die andere kant op. Ja hoor. We komen hier daar net vandaan. Goddammit. Net was hier niemand. Hè? En nu is het helemaal vol met mensen. Nee, valt nog mee. Oh, het valt nog mee. Er is gewoon helemaal niemand. Het is een wonder. Ah, ik kan eigenlijk kiezen waar ik heen wil. Misschien wil ik wel eerst naar Gale's service pit toe. Kan dat? Dat kan gewoon. Ik kan gewoon naar Gale toe. Nice. Dan kunnen we hem ook redden eventueel. Maar ja, aan de ene kant hij zit wel goed bij Navik, denk ik. Waarom kan ik hier niet schieten? Ik kan hier niks doen. Dat is verneukt. Dat is gemeen, game. Of hier is gewoon niks. Dat zou ook kunnen hoor. Is Gilder? Nee, kan ik upgrades kopen? Nee, ook niet. Is de Quartermaster er? Volgens mij is hier gewoon niemand meer. Nope, er is gewoon niemand meer. Oké. We kunnen wel onze lock doen. Dat is wel goed. Ah ja, we moeten dus echt met de lift naar de rig dinges toe. Maar het is wel vet dat we op zich hier even naartoe komen. Gewoon even te reloaden of wat dan ook. Dat is niet slecht. Maar ja, dan gaan we met de lift naar de rig toe. In de volgende part. Ik hoop dat jullie nog heel veel zin in hebben. Het breekt nu echt. Nou breekt echt de hel los. Ik vind het in ieder geval super vet. Ik hoop jullie ook. Laat even weten in de comments natuurlijk. Geef een dikke thumbs up als je het leuk vond. Zet hem in je favorieten en deel hem met je vrienden. En dan zie ik jullie weer in de volgende video. Laters.